zijn wij? Waar zijn wij? Hero, waar ging het over? Over een jongetje, een Joods jongetje. En dat was in de tijd van de Tweede Wereldoorlog. En die ging dan onderduiken in een Friese boerderij als het goed is. En daar was een paard en die was ook Joods en daar werd hij vrienden mee. Nou, maar ik zie daar een echt paard staan. Ja, klopt. De paard speelde ook mee? Ja. Het is gewoon echt? Ja. Heb je het paard ook gehaaid? Dat niet. Durf je dat? Ja. Zullen we het samen doen? Zullen we samen even naar het paard? Ja. Oh, kom, gaan we even naar het paard. We gaan even naar het paard. Ja. Dit zijn de helmen van de Amerikaanse soldaat en van een Duitse soldaat. Oh, dat is Hero. Ja. Nou, Idris, durf je het? Durf je het? Nou, doe nou. Durf je het niet? Nee, hij doet niks. Nou, wat is dit een plaatje, Idris? De mak is helemaal contact met je. Ja. Nou, dan moet ik hem ook nog even aaien. Wil jij dat dan even filmen? Zo, dan hou jij even die stok vast. Zo, moet je zo goed vasthouden. Zou die mij... En moet je 2 handen. 2 handen. Ja. Dan kijk of die mij ook aardig vindt. Ja? Vindt mij ook aardig? Ja. Ik vind het ook een beetje aan hoor. Ja. Zet zijn oor aan. Allemaal mensen. Het is een hele drukte natuurlijk. Ik heb natuurlijk een ander paard. Ja, ik heb een Pippi Langkous paard. Ja. Maar ik doe wel een beetje scheiterig voor iemand die een eigen paard heeft. Vind je niet? Ja. Nou, oké. Nou, Idris, hartstikke bedankt. Ja. Hè? Zeg maar even tot de volgende vlog. Ja, tot de volgende vlog. Tot de volgende vlog.